is. Vandaag heb ik geshopt bij een aantal winkels in Amsterdam. En ik dacht, het is wel leuk om te laten zien wat ik allemaal gekocht heb. Het is allemaal een beetje voor de winter en voor de feestdagen. Ik heb geshopt bij Bershka, Urban Outfitters, H&M. Oh ja, en Pull en Weer. Yes, dus laten we maar gewoon gaan beginnen. Oké, dus eerst ga ik laten zien wat ik bij de Bershka heb gekocht. Daar heb ik zo'n zwart hemdje gekocht. En wat ik heel chill vind van deze is dat je hem zowel naar bijvoorbeeld een feestje aan kan. Maar je kan hem ook gewoon naar school aan. Ja, het is eigenlijk een beetje een allrounder. Ja, dus hier ben ik heel blij mee. En dan als tweede kocht ik... Oh ja, deze vind ik echt heel leuk. Ik ben wel echt een beetje van nature een beetje een rocker. Dus ik zag deze trui en ik dacht echt, oh my god, deze moet ik echt hebben. Er staat Iron Maiden op en hij is niet zo heel lang. Ik vind het een beetje tussen normaal en krop in zitten. Het is gewoon super comfortabel en gewoon, ja, ik vind dat gewoon echt heel erg leuk. Het is lekker warm voor de winter. En dan ga ik over naar Pull&Bear. En bij de Pull&Bear kocht ik één dingetje. Dat was eigenlijk alleen een trui. En dit is eigenlijk een beetje een standaard trui in een donkergrijze kleur. Ik weet niet echt, maar ik vind deze kleur echt heel mooi. Terwijl ik hou eigenlijk helemaal niet zo van grijs, maar ik vind deze trui vond ik echt heel leuk. Het is gewoon een normale trui eigenlijk. En hij heeft ribbeltjes. Dan ga ik over naar de H&M. Nou ja, ik heb twee dingen gekocht die ik gewoon eigenlijk niet eens mag mentionen. Een zwart hemdje en een wit hemdje. Gewoon voor de basics. En daarnaast zag ik ook deze hele lekkere soort van lichtgrijze witte trui met een soort van kabelstructuur erop. En ik vind het echt zo'n hele lekkere winter kersttrui. En hij is ook heel lekker zacht, waar je echt lekker cozy in voelt. Ik vind hem echt heel chill, dus ik denk dat ik deze heel vaak ga dragen. En dan een heel klein zakje bij de Urban Outfitters. Ik was op zoek naar een soort van feestelijk iets voor de kerst of voor oud en nieuw. Met wat glitters erop of zo. Alleen ben ik niet echt zo'n persoon die helemaal in jurken of heel overdreven zich kleedt. Dus ik was echt op zoek naar iets wat toch feestelijk was, maar ook weer niet helemaal over de top. En toen kwam ik uit op een doorschijnend truitje. Ja, ik vind hem zelf heel mooi. Het is een beetje een crop met lange mouwen. Ja, wat ik heel erg leuk vind is dat aan de mouwen en aan de onderkant is het dus zo soort van geraveld. En dat doet me heel erg denken aan vroeger. Ik denk dat ik deze gewoon ga dragen met alleen een BH of een zwart hemdje eronder voor oud en nieuw. En dan gewoon met een hoge zwarte broek of iets. Oké. En dan het tweede ding wat ik bij de Urban Outfitters heb gekocht vind ik zelf best wel grappig. Dat is echt zo heel typerend voor mij. Het is een accessoire. En normale mensen die kopen voor een feestje, weer voor oorbellen of een ketting of zo. Maar ik heb dus sokken gekocht. Glitter sokken. Maar ik vind ze echt heel schattig. Oké, en dan last but not least ben ik naar Lush gegaan. En heb ik wat gekocht. Niet voor mezelf, maar voor mijn moeder. Want die is binnenkort jarig. En dat zijn twee shower gels. Als eerst heb ik de shower gel Bubbly gekocht. En volgens mij is deze vrij nieuw. Oh my god, ik vond deze zo lekker ruiken. Mijn moeder houdt ook heel erg van citrusvruchten. En dit is gewoon echt een soort van sinaasappel. Wat zit er allemaal nog meer in? Limoen en oranjebloesem. En verder zit er ook nog zeewier in. En cognacolie. Even ruiken hoor. Oh my god, dit is zo lekker. Ik wou eigenlijk dat ik hem voor mezelf had gekocht. Als tweede heb ik nog een kleine versie van de Happy Hippie gekocht. Oh, ik wil toch ook even ruiken. Deze is wel echt heel zuurfrissig. Hij heet dus de Happy Hippie en mijn moeder is gewoon echt een beetje een hippie, dus vandaar. Oké, nou dit was het dan. In ieder geval super bedankt voor het kijken. En ik zou het super leuk vinden als je zou abonneren. En dan hoop ik dat je nog een hele fijne dag hebt. Tot de volgende.